I don't know if I took a wrong turn, 'cause the birds don't fly low like they used to. The water's rising but I'm bone dry, and I don't come for you like I used to. And I need a stranger to tell me I'm beautiful. I wanna hold on to nothing and ride like the cinnamon girl, like a butterfly. Just hold on to nothing and ride. Well, sometimes I'm hungry for the warmth of a body, like a flame that could feed me or keep me alive. I've done the right thing, but I'm incomplete. I need something to explode inside, and I need a stranger to tell me I'm beautiful. I wanna hold on to nothing and ride like a cinnamon girl, like a butterfly. Hold on to nothing. Hey, dit is de voicemail van Lionel Mashawa. Ben even niet. Doeg. Hey, ik dacht, nou ja, ik weet dat het net België is, maar ik wil even zeggen dat het komt wel goed. We moeten net bang wezen. Oké, nou, doeg. Ben ik op doen? Dat is het. Maar dus, ja, deze is dat al. Ja, dat is Harten. Nou, wat pis je Denise? Krijg de staat uit. Onwennig? Oh, blaasontsteking. Oh, eens even. Oké, dames en heren. Wie had de gong erin? De eerste oren komen we net weer van de Grutte Diek af. Dus zodat je hem nog een beetje fit binnen, zal ik je hem vast vertellen wat u zal ik je te waardje steekt. Op een camping staat een grote legertent van u gelegen. Denk je van alle keer heen, mij uw stos. En pas maar, mij binnen verdelen we de sleep. Je hem sliepen, mij zien draaien in een tipi. Net als we naast naar een orentent tajenen. Wij zorgen er streng op dat elke hier in zijn eigen tenten slept. Als je hem de boel van de middag alle keer uitpakt hebt, dan staat voort de eerste activiteit op de agenda. We doen een kwarte bergbeklimming om alvast wat in de stemming te komen. Ja, dus zwaar je ervoor dat je hem van de middag alle keer wat fit bent. Want het wordt een lange dag. Misschien kennen we een meer oefeningen maken. Ja, om de spier een beetje soepel te houden. Ik stel voor dat Denise en Lieske wat doosjesmuis doen in gangpaad. Ja, hoe ligt het dat? Je hem kennen douchen toch?
Alors on danse. Ja. Alors on danse. Alors on danse. Klap en spring op. Alors on danse. Alors on danse. Throw your hands in the sky right now. Alors on danse. Yes. Oké, goed. Oké, tot Safia, Joert. Lieske, zorg even. Deze beweging. Op. Die arm, zus dat? Deze? Die kan volle strakken. Ja? Oké. En volgende week, jongens. Goed in. Oh, en Denise, wat? Dit is bounce, hè, jongens? Ja. 1, 2. Ja. Die kan nog dippen, zus dat? Ja. 1, 2. Ja. Zus dat? Ja. Ja. Oké, Oké, goed. ja. Oh, en denk een beetje zo niet. Ja. Ja. Nou, gewoon blij, hè? Ja. Die beweging met volle strakker, Lieske. Dan moet ze mij toch net eerst een oren sa opbeulen, die doos. Het lijkt die wel een strafkamp. Ja, we moeten echt wat minder eten, zei ze. Oh mijn god, ik know. zoek het uit anno nu, net anorexia. Wow, cool. Zit hij goed? Hoe komt ze erom? Van Kevin zeker. Mijn beste vriendin, mijn Kevin. Lieske, geen paniek. Denk ik al. En waar dan? Was ik nog een sleepsack van Miline? Ja, voor de Ardennen. Kan Jusse wat goed bij elkaar zocht? Als er nog een rijjas hoor? Nou, ophalen. Ik weet net. Ik zal wel even vregen. En lees eens? Bergs kwam. Ik loop die van uw memo, die passen wel. Ik heb je nije tink. Ik heb ze tak om hier toch wegbroeken. Ik is er nog wel oer gaan. Ja, wiskunde 5. Biologie 4. Natuurkunde. Als ik morgen een juggenhelje misschien. Snapst het? Yep, helemaal. Stekker erin en stroom. Billy, Billy. Ophouden. Hier, die had tenminste geen les van te dikke poten. Oké, nou, tot morgen. Of zullen wij ons nog even naar de pit? Kevin is er. Ja, ik weet dat ik zo Oh, maar hij is hartstikke goed in natuurkunde. Please. Kom, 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 kom. Oké. Oké. Geen eigenlijk. Hier het potentiaal verschil. Dat is de spanning tussen de positieve en de negatieve deeltjes, de protonen en de elektronen. Als er een verbinding ontstaat tussen protonen en elektronen, dan krijgt ze een ontlading van die spanning. Eigenlijk stroomt de elektriciteit dan toch de materie en daarom heet het ook stroom. Snapst? Nou, nee. En die spanning dan, hoe komt die daar? Die is al. Altijd, direct. Ja, tuurlijk. En vertel, hoe is tot een ontlading komen? Dat hier ik al zijn, toch een verbinding te meidje. Als je elektrisch laden bent en ik maak je verbinding met die, dan krijg je een ontlading. Ja, ik viel het, Leo, ik. Ik zal mijn gouden lesboek nog eens goed terugnemen als ik daar wie. En daar hier alleen nog litten bij Denise zeker. Ik moet echt naar hoesten. Doog snel met te leren, denk ik. Maar ik ging jou nog wel even onder gong met elektriciteit. Hoe dan? Hier? Dat verneemt June wel. Hé, tot morgen. Kwartier 8, toets natuurkunde. Ja, te hoop je dat Lionel weer beter is. Hoors moet het let op weer inhelje. Pak het hij dat niet. Vol. Want ik moet die Kev. Doeg. Hey! Lionel!
Moeilijk? Nee joh, gewoon oefenen. Nee. Ik mat naar hoe staan. Dus, sorry. Wat kijk je? Ik vind wel mooi. We wenst. Nee. Het is bij ons dus net echt gezellig, zeg maar. Hoe is je mij niet uit man? Nou, mijn heid wel vaak. Dus mem is deer. Vorig hier. Dus nou ben ik alleen nog met mijn heid. Het is echt leuk of zo. Is nog niks bij die libben van zelfs. Nou, ik had het nog goed. Leuke pleegouders, leuke squallen. Leuke klasgenoten. Ik ken die kant uit. Sorry man. Oké. Tot morgen. Wat is het? Ja, ik hier doen, jongens. Wat jij was zeggen? Ik ben nog even in de Pitwest. Hé, dan was hij zelf even reden. Ik heb gemeenteraadsvergadering. Maar dat wie joen toch pas? Ja, maar het daar is, maar weer nog heel die bouwkwestie. Wat? Een parkeerkelder op. Ja? En er zit nog wat eten voor die in de vriezer. Ja, die zelf. Doeg. Ja. Doeg. How long will I love you? As long as stars are above you. And longer if I can. How long will I need you? As long as the seasons need to follow their plan. How long will I be with you? Long as the sea is bound to wash from the sand. How long will I want you? Auw. Wat? Ja. Goed dan. Ja, kom op. Ik heb het ook al, ik heb het ook al. Ik beheer het stroomnetwerk. Ja, dikke doei. Dat is hartstikke goed beveiligd. Oké. Alles aan de kant. Behalve pen en rekenmachine. Hij is niet gemakkelijk, maar als je goed geleerd hebt, dan is hij prima te doen. 3 kwartier. Net goed genoeg, blijkbaar. Als je een paar handig ietsjes wist en net bang wist. Ja, nou, het is Lian. Lionel is de wennetjoet. Lionel is ziek melden. Dus ik zit er vrij kopen. In de skieterij van het Nederlands Skietentink? Toch normaal, nul. Nee, aids! Het is soms al in die land. Johan, was toen die gauw stilhouden. Als gisteren uit en als Jos maar hoest dan die cijfers komst.
Kist van Guide een neuk aan zijn gates krijgen. Dan zoek mij maar koud testlid als ik daar wie. Sukkel. Fuck you, Lietske. Stil jullie, aan de slag. Yeah, I need a stranger to tell me I'm beautiful. I wanna hold on to nothing and nothing and nothing. Yeah, hold on to nothing. Zin in? Ja. Zitten wij toch om je weer in dezelfde stamklasdienst? Ik weet net. Eerste dochter de leerlingen van Economie en Maatschappij weer bij elkaar, jou ik. Ik je beter een oorprofiel kiezen, kinderen. Natuur en gezondheid. Ja, waarom? Ja, weet net. Ik heb mij toch leuker. Ja, economie is saai. Natuur en gezondheid ook, toch? Ja, maar die hebben leukere leraren. Lieske blijft Sydney. Oh, al vet basis is. Ja, papa mij speelt hij met voetbal trouwens. Kies ook op vakantie? Nou, net dat ik weet, tenminste. Ja, misschien kiest het wel bij Jusman. Is ook eens vreemd. Waar kan je hem heen? Naar Zweden, geloof ik. Of Denemarken. Daar ergens. Kat. Ja, we zitten in het huisje. En mijn broer is er echt. Ja, ik vraag je wel even. En hoe is het met je Beppe? Nog ziek? Ja. Ja, die weet ik net weer beter, denken ze. Ja, never zus mee met zijn sapje in de bed, dat ze net maar wat leuks doen. Ze praten je staat stil. Natuurlijk net. Wat is dit? Kan je even vertellen wat je Glaspauze! Van de Nesia! Plaats opsteken! Maar even zitten, mevrouw. Oké, park je al even. We staan stil. Net schrikken, we rieden aan ze wel weer verder en we komen heus wel in de Ardennen aan. Maar Lionel kon net mij. En daarom hebben we een actie betocht. En je moet alle en meid waan, anders werkt het net. Actie! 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 Oké, mooi, dus we kunnen alle hier op je rekken, ja? Flikker op, trorrie de bliksem! Johan! Ja, Rieden! Het is net ons probleem. Nee, op zo. Egoïst? Jongen, ligt die jongen lekker in een strontzakje. Ja, dat komt er toch niet Jongens, maakt je het nou net slimmer als het is? Het is gewoon een leuke stunt. We zorgen dat we in de kranten komen. Of op televisie. Oké, alle jaar aan de slag. Wat echt liedje, anders werkt het net. Fucking Arduinta. Ja. Wat? Een oerke. Ja. Ik ben het direct net bij je wat je Ja, ik zit op hetzelfde. Hallo, Lieske, wat is hier aan de hand? Vertel eens even. Het lijkt wel een kapingszaag. Is Lionel nog altijd ziek? Maar later. Ja. Doof jochtest voor een oor en dat
Schaafstra. Schaafstra? Ja. Van de wethouder? Ja. Maar helden binnen stoer, voor duivels nog net bang. En wat weerom? Hij maakt het loon uit. En het wordt al zo lang. Liet ze maar de mooi burger, een heel schuldige gemeenschap pakken. Hoe doe je? Ja, mensen die het hele dan niks dienen willen, iedereen dan niks verkeerd zet, dat vallig in het verkeerde land voor binnen in de zijde van zo'n kwaad sportschool. nog net wist. Want overal is er niet bij, maar alles dat staat. Kom. Wat? Moet op.